Nou, zo bewaarde ik die kleine. En dan, toen ik hem 's ochtends opendeed, was hij dus heel mooi roze geworden. En ja, konden we er goed naar kijken, jongens. En we konden hem ook vasthouden en bewonderen. En dan weer terugleggen. En van alle kanten fotograferen. Hè? Na 16 weken zwanger te zijn, blijkt het kindje in de buik van Ilona niet meer te leven. Er volgt een bevalling in het ziekenhuis. Je verheugt je gewoon op dat kindje. En als het dan ineens stopt, dat is gewoon heel heftig. Ja, en van tevoren had ik nagedacht van wat ga ik dan doen met dat kindje na de geboorte. En een kindje wordt na de geboorte heel snel donker van kleur. En mijn kindje was natuurlijk ook al een tijdje overleden. En ik vroeg ook aan de gynaecoloog van tevoren, nou, ik hoop dat hij er een beetje mooi uitziet. En toen zei de gynaecoloog, nou, reken daar maar niet op, dat ziet er echt afschuwelijk uit. Ze besluit het kindje in water te doen, zodat het lichaampje intact blijft. In het tupperwarebakje gaat het babytje mee naar huis, waar de familie afscheid kan nemen. Toen de volgende ochtend, toen haalde ik hem er weer uit om weer even te kijken. En toen was ik eigenlijk helemaal verbaasd, want toen was hij helemaal roze verkleurd. Toen dacht ik, wow, dit is mooi. En nou, heel veel mooie foto's gemaakt. Hier zie je ook een beetje blauwe oogje. Net of hij slaapt. Ja. Maar omdat hij er zo mooi uitzag, hebben we toen toch gezegd van, nou ja, ja, kom maar kijken, want het is echt niet eng. En zo kan je het delen. He, dus je kan toch je verdriet echt tastbaar maken. Van, kijk, dit is ons kindje en kijk eens hoe mooi die is. Want naast dat je verdrietig bent, ben je ook gewoon trots van, nou ja, hij ziet er wel heel mooi uit. Ondanks dat hij overleden is. Ilona wil nu meer onderzoek doen naar deze watermethode. Ik hoop gewoon dat de methode veel meer bekendheid krijgt bij vrouwen. Zodat iedereen die dit meemaakt toch op een beetje mooiere manier kan afsluiten dan voorheen. Nou, door mijn kindje in het water te leggen is het zo mooi geworden dat toch iets naars heel mooi is geworden.